tweede beste is. Ja? Arafan, die kennen haar. Die vlees voorrijden en zo. Hij gelooft in de dingen maar dat het beste. Tweede beste. Want we gaan even naar Richard de Mos en hij is stadsdeelwethouder van onder andere Eskom. Dus laat je horen voor de stadsdeelbaas. Richard de Mos, dames en heren, applaus, jawel, kom op. Ja mensen, zijn jullie een beetje blij dat dit stadsbestuur Ali B voor jullie geregeld heeft? Hebben jullie daar een beetje zin in? Moet ik snel weg dat het snel komt? Dan gaan we dat regelen. Veel plezier! Ja, die mag goed aan echt komen. Ik roep hem alleen naar voren als jullie met me meedoen. Ja, dit is, die lijkt op Mokrofleven. Ali B, die lijkt op Mokrofleven. Give it up voor Ali B. Laat je horen. En alle jongens laat je horen. Pak je telefoon, pak je telefoon, pak je telefoon. Je moet me dit filmpje sturen voor Instagram. Ik wil even laten weten hoe gezellig hier in Den Haag is. Den Haag, laat je horen. Dag, salam alaikum allemaal. Hallo. Oké, mooie mensen. Luister naar mooie mensen. Ik ga je zeggen, ik treed op in heel Nederland, maar zelden zie ik zoveel mooie mensen in één stad bij elkaar. Dit zijn wel de mooiste mensen. In Den Haag. Welke liedjes willen we horen vandaag? Welke liedjes? Welke? Mokrofleven? Wie? Waarom wijs je naar wie wijs je? Naar mij? Ja, kom maar naar voren, ja. Best ja? Heb je met het podium op? Ja, kom, ja, jij. Mokrofleven, nu kom je het podium op. Gaan we zien Mokrofleven op video hebt of niet. Laat je horen voor deze kleine strijder hier. Hoe heet je? Laat je horen voor Hussam. Geef hem een microfoon. Hij wil Mokrofleven, dan gaat hij Mokrofleven krijgen. Want dit is, ja dit is,
Roofleger. Geen probleem, Ali B. Doet lijpen voor Roofleger. Let's go, let's do this.